Hi, welkom. Leuk dat je kijkt. Ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het samen met Harm van Wijk van beleggen.com hebben over de cryptomarkt. Is dat interessant? Is die hot? Is die dat juist niet? Wat kunnen we daarmee? Nou, crypto is natuurlijk de laatste jaren interessant geweest. En ja, wat is het dan precies? Ja, het is een digitale munt. Maar we moeten er ook bij constateren dat nog bijna niemand de munt als munt gebruikt. Maar hij heeft wel een nut. Er zitten voordelen aan, er zitten nadelen aan. Een van die nadelen is energie. En ik weet dat Harm daar een zekere mening over heeft. Welkom, Harm. Ja, dankjewel Tom. Ja, ik heb daar zeker een mening over. Ik ben wat dat betreft ook al best wel een paar jaar bezig met cryptocurrency. Ik vind het wel heel fascinerend wat er allemaal gebeurt. Zelf gebruik ik het ook nog niet heel erg veel in de praktijk. Ik ben op dit moment in Azië en daar is alles ook nog gewoon in papier. Papiergeld en muntjes. Maar je ziet wel dat steeds meer landen eigenlijk ook wel overgaan. Zoals bijvoorbeeld El Salvador. Die op een gegeven moment ook gewoon cryptocurrency ook gewoon gaat gebruiken als gewoon ja, daadwerkelijk gewoon geld om mee te betalen. Maar het belangrijkste denk ik, want alles digitaliseert, alles qua technologie blijft zich doorontwikkelen. En ik denk dat dat in ieder geval ook wel gewoon een hele interessante kans is voor beleggers om ook gebruik te gaan maken daarvan. En misschien de allerbelangrijkste reden nog wel, Bitcoin kan niet ongelimiteerd worden bijgedrukt, zoals bijvoorbeeld euro's en dollars. Er zijn nu eenmaal gewoon maximaal 21 miljoen bitcoins die gemaakt kunnen worden. Dus er liggen er overigens alweer een paar op de vuilnisbelt, die op harde schijven staan van computers. Dus er worden er eerder nog minder dan dat er meer bij komen. En dat zorgt ervoor dat de koers van Bitcoin, ja, wat mij betreft, nog wel wat verder omhoog zou kunnen. Voorspellen blijven lastig zonder glazen bol. Maar ik denk dat ja, dat heel veel beleggers het ook wel gewoon echt wel gebruiken als een store of value, een opslag van waarde. Omdat ja, als jij je geld op een spaarrekening zet, dat hebben we bijvoorbeeld in Argentinië gezien. Iedereen die daar op een gegeven moment gewoon bijvoorbeeld ook een dollarrekening had, zei de Argentijnse overheid van, joh, weet je wat, zullen we die pesos eventjes morgen converteren of die dollars converteren naar pesos? Dus als je daar een ton in dollars had staan, de volgende dag werd je wakker en had je ineens gewoon 100.000 pesos. Nou, hartstikke leuk, maar die waren een stukje minder waard. En op dat moment zie je gewoon dat ja, de overheid en de banken niet altijd zeg maar, de beste oplossing zijn op het moment dat jij ergens gewoon geld wil stallen. En als je nu eenmaal gewoon op jouw stickje hebt staan met je bitcoin, ja, dan is er eigenlijk niemand die daar gewoon verder aan kan komen. En het energieverbruik, zie je dat als een probleem? Want Bitcoin verbruikt nu godschuwelijk veel energie. Is dat dan een van de nadelen ja, die we maar voor lief moeten nemen? Zie je daar een verbetering in? Of maakt het niet zo heel veel uit? Nou, het maakt niet zo heel veel uit, want ik denk iedereen praat natuurlijk wel over dat het heel veel energie kost. Maar wat kost het, Tom, om al die bankkantoren in de lucht te houden? Al die centrale banken, al die computersystemen. Dat kost ook een bak aan energie. En daar hoor je eigenlijk verder niemand over. Vooral de bankiers hoor je daar natuurlijk niet over. En de overheid ook niet, want die hebben liever ook dat iedereen zijn geld op een bank stalt. Ja, want dan houden ze op die manier er controle over. Want ja, als het via Bitcoin gaat, ja, dan heeft de overheid natuurlijk daar minder controle over. Maar ik denk dat het meevalt. Ik geloof wat dat betreft ook niet zozeer in een probleem met energie. Hè. De zon die levert 7000 keer meer energie dan wij op dit moment met z'n allen consumeren. Dus ik geloof dat daar ook nog wel wat potentie zit. Hier in Azië schijnt overigens volop de zon. Dus een paar zonnepanelen op je dak. En dan kun je best wel wat bitcoins van mijnen. Bitcoin is er dan één. Er zijn heel veel cryptomunten. We hebben al geconstateerd, ze worden niet zoveel gebruikt als munt. Dat is jammer. Ik gebruik dat ook niet. Ik heb wel wat crypto, maar meer om wat te speculeren dan dat het zegt van ik gebruik het als muntje. Zelf ben ik veel meer mijn spaargeld in goud aan het zetten. Laat ik daar heel helder in zijn. Ik zie daar crypto voor mij nog niet als een voordeel omdat ik het niet kan gebruiken in munt. Maar dat hoeft niet te betekenen dat je er dus niks in zou zien. Dat moet je wel helemaal zelf weten. Maar ik zie daar zelf nog steeds voor goud een rol. Maar ik realiseer me ook dat er al hele volkstammen zijn die zeggen van nou, ik doe het liever in Bitcoin of een andere munt. Er zijn natuurlijk naast Bitcoin andere munten die voordelen hebben ten opzichte van Bitcoin. Maar de standaard is Bitcoin, laat dat duidelijk zijn. Je hebt Bitcoin, dan heel lang niks.
en dan een paar andere muntjes. En dan vervolgens heel lang niks en een heleboel tokens en andere muntjes die van alles nog wat beloven, maar niet meer dan speelgoed zijn in mijn ogen. Zou jij in de Trading Navigator eens kunnen laten zien hoe het zit met de populariteit van bijvoorbeeld Bitcoin? Ja, nou ja, we zien eigenlijk nog steeds dat de onderliggende trend positief is. Hè, we zien hier nog steeds gewoon een groene achtergrondkleur. We hebben recent dus ook een transactie afgesloten. We zien hier dus een koopsignaal, wanneer de trend voor de korte, middellange, lange termijn stijgend is. En dan kunnen we eens eventjes meten dat vanaf dit niveau we dus gewoon een winst hebben gerealiseerd van 123%. Dus nou, toch een duidelijke verdubbeling van de koers. We zijn dus ingestapt, zeg maar, zo rond de 26.000 en we zijn eruit gegaan zo rond de 60.000. Nou, daarna, we zijn hier eventjes eruit gestopt. En je ziet hier ook die rode puntjes. Dat is de trailing stop loss. En dat geeft eigenlijk aan dat je winst vastklikt. Dus als de koers van Bitcoin omhoog gaat, dan zie je die puntjes ook oplopen. Als de koers dus daalt, of zoals hier bijvoorbeeld, dan zie je die puntjes gelijk blijven. Dan doen we eigenlijk op onze winst vast te klikken op 20% vanaf de hoogste slotstand. Nou, hier ging de koers van Bitcoin 20% onderuit. Dat is overigens niet heel ongebruikelijk. We zien wel vaker dat Bitcoin behoorlijk volatiel is. Maar wij willen natuurlijk gewoon, als we 123% rendement hebben op Bitcoin, willen we niet natuurlijk gewoon die winst weer helemaal gaan inleveren. Nou, op dit moment is ook de stijgende trend intact. Hè. We zien een lange paarse lijn, de lange trend, die is nog steeds stijgend. De koers is ook nog steeds voor de middellange en korte termijn ook nog steeds stijgend. Dus ja, het onderliggende sentiment van Bitcoin is nog steeds positief. Heb ik wel een vraag, hè? Nou, als je dat gebruikt om te traden, zoals dit nu, en daar ben ik gewoon benieuwd, want dat weet ik niet hoe jij dat doet. Dan heb je je bitcoins, daar heb je de winst opgenomen. Waar stop je dat geld dan in? Wat doe jij daar dan mee? Nou, dit is dus bijvoorbeeld de Bitcoin uitgedrukt in de US dollar. Dus op het moment dat ik het verkoop, ik handel bijvoorbeeld via Bitwavo, dan laat ik op dat moment gewoon eventjes op die rekening staan. En dan is het bijvoorbeeld in euro's of in dollars. Euro-dollar is toch redelijk aan elkaar gewaagd. Natuurlijk gaat dollar ietsje naar beneden. Maar in principe maakt het niet heel veel. Zeker op het moment dat je er gewoon 100% rendement hebt gemaakt, boeit dat die kleine beweging van de euro tot dollar niet zo heel erg veel. En ik wacht op dat moment dan weer geduldig af tot er weer gewoon een groene pijl ontstaat. Nou, dat heb ik op die manier weer gedaan. Ik ben weer ingestapt. En nou, op dit moment is dus even weer het wachten op een verdere ontwikkeling van de prijs. Dus voor de traders op dit moment koopsignaal op bitcoin. Ja, tenminste, die hebben we hier gekregen. Hè. Dus dat is, we kijken hier bijvoorbeeld naar de weekkoersen. Dat geeft wat rust. Je kunt overigens ook, omdat de crypto-markt natuurlijk gewoon zo bewegelijk is, kun je dit ook gewoon op dagbasis doen. Maar dat betekent dus wel dat je 7 dagen per week moet gaan kijken of er een koop- of verkoopsignaal is. Nou, ik ben wat dat betreft een wat luiere belegger. Ik ben ook wat ouder, Tom. Hè? Dus ga ook niet meer de hele dag lopen traden. Dus ik kijk gewoon 1 keer per week of er een groene of een rode pijl staat. En dat is dan op dat moment voldoende. En je ziet gewoon, ja, het legt geen windeieren door puur te gaan kijken naar die trend 1 keer per week. Bijvoorbeeld in de zondag. Hè. Hier zien we bijvoorbeeld, want ieder staafje is een week. En je ziet hem hier continu nog fluctueren. Nou, de week die loopt nog 3 dagen en 18 uur. Dus je ziet hier nog steeds gewoon dat deze weekbar nog niet afgerond is. En op zondag gaan we gewoon eventjes kijken waar, ja, of er een ander signaal staat. Dan zien we zelf op een gegeven moment buy om te kopen, of een sell, of een buy exit. Hè. Dan stappen we uit het koopsignaal en dan stellen we op dat moment even onze winst veilig. En dan gaan we ja, rustig afwachten tot we weer een nieuwe trendmatige ontwikkeling zien. Voor de duidelijkheid, hè, voor de traders, het is natuurlijk nooit zo dat een systeem 100% van de keren alleen maar een koopsignaal geeft en dat het dan ook winst wordt. Er zijn ook momenten dat dat niet lukt. En dan is het een kwestie van snel uitstappen, reageren en wachten tot. En dan zie je inderdaad zoals hier, die 123%, ja, die knallers, die maken dan af en toe zo'n verliesje ook weer goed. Dat moeten mensen natuurlijk wel realiseren. Jij hebt een aanbieding op Trading Navigator. Wil jij er iets over zeggen?
Ja, klopt. Maar misschien nog wel even goed om ook te zeggen, hè, als je wat verder naar het verleden gaat kijken, de grote dalingen blijven over het algemeen ook wel bespaard. Je ziet hier bijvoorbeeld die rode achtergrondkleur. Die zagen bijvoorbeeld de koers ook van Bitcoin. Die zagen we teruglopen van zeg maar zo rond de 65.000 richting de 14.000. Nou, dat zal je maar gebeuren, hè, dat je op dat moment gewoon ziet dat de koers van Bitcoin helemaal in elkaar stort. Maar hier zie je dus dat je op tijd wel weer een verkoopsignaal krijgt. Dus inderdaad, wat je zegt, er is geen enkel systeem die 100% van de gevallen correct een signaal geeft. Maar belangrijk is dat je grote dalingen meestal niet hoeft mee te maken. Maar de flinke stijgingen, de rallies, die pak je gelukkig wel weer mee. Nou, wat wij hebben gedaan voor de kijkers van deze podcast, is we hebben een heel mooi aanbod gemaakt. Je kunt namelijk dit systeem gratis uitproberen. En ik kan er wel enthousiast over zijn, Tom. Maar het belangrijkste is natuurlijk dat mensen er zelf enthousiast over zijn. Nou, je kan dus gewoon deze software gratis gebruiken. Je kunt de training die hierbij hoort gratis kijken. Je krijgt 1-op-1 coaching, je krijgt groepcoaching. Kortom, een heel pakket. Kun je dus gewoon gebruik maken. Alles wat je nodig hebt om succesvol te zijn. En dat kan volledig gratis als ze via jouw link hier onder deze podcast zich daarvoor aanmelden. Hartstikke mooi. Nou, dat vind ik een tof aanbod. Ik hoop dat er gebruik van gemaakt gaat worden. Ik wil jou hartelijk danken voor dit gesprek. En volgende week zien we elkaar weer. Hartstikke goed. Dankjewel. Jo, houdoe. Houdoe.